Ja. Goeie. Goeie. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja. En de vraag is altijd, wat hing er bij jou boven de bank? Nou, dat is een schilderij vanzelf. Ja? Ja. Maar we die misschien even zien? Nou ja, je mij wel, maar ik krijg mijn zoon aan de telefoon. Oh, Die vlucht naar Hanoi daar. Hanoi. Ja, Oké. de helft te zieken wij. Oh, Nou, kom maar even binnen. oké. Nou, dan mag je wijzen. Nou, doe je eerst het woord, nou. Ja, ik ging je wel even nog maar bij je aan. Ja, maar ik tijd bellen. Ken dat in dat vliegtuig? Ja, Mooi. hoi. Hoi. Maar wat is het voor schilderij? Dat weet ik net. Dat is, zeg maar, dit is ik weer Egyptisch, dat het weer wat met dat schilderij te maken. Ja. Maar we zeggen ik nog een sphinxboeten hingen? Ja, omdat ik in Egypte geweest ben. Oké. Dan ben ik daar een beetje, zo die hingen daar ik. Oh ja. Zodoende. En ja, dit komt uit Thailand. Oké. Dit komt uit Afrika. Ja, we hebben zo het reist en dan heet dat, hè. Dus je hebt wel wat een avontuurlijk leven gehad? Dat heb ik zeker, ja. Maar nou net meer. Nee. Het is nou gebeurd. Mijn avontuur is nou achter de kookpot. Oh ja? Ja. En jouw zoon heeft wel een avontuurlijk leven, zat hij in? Ja, die is 36 jaar verpleegkundige bij de marine geweest. Oh. En die kon heel betiet uitzwaaien, die ben dan heel betiet. Nou, hij zei, ik wil net toezitten, maar als je jong bent. Nee. Werd er hem even opjond. Dat was nog de tweede keer dat hij heen vlucht. Maar Indonesië, Amerika, oorlogsvlucht rennen. En wat doet hij dan? Heel te zieken wij. Zo die met vakantie, nou leidt er een man, die is hartstikke ziek. Hij vliegt naar de overkant van de wereld om daar een ziek persoon op te houden. Ja. Ja, Mexico en oorlog, hij komt door al haak. Oh, dat had hij van jou? Nou, val ik wel, ja. Ja. Wel een beetje. Ja. Ja. En joh ben ik wel gek van wat een tijgerprintje links en rechts. Hè? Oh, dat Ja. heb ik zelf dient. Hoe bedoel je? Zelf bekleid. Oh zo. Hij is een tijgerschutten. Ja, En toen, de eerste tijger zitten. Ja, Hartstikke idee. nou is dat hier nog haast ouder, Oh. want... Ja, hij je nog van u? hè? Hij je nog van u? Nou ja, ik ben net... ik zit er eigenlijk heel zelden mee. Oh ja, maar oh. Ja, nee, ik ben meer voor een beetje wat politiek achter. Dat vind ik me volgen, maar net die flauwekul. Oh no, sorry. Nee, dat is zij. Ik kom er eerlijk vooruit. Ja. Op mijn geiten daar en al die spullen voorin. Nee, niks. Je vind ik geen klap hoor. Nee, niks Nou ja. veilig. Nee. Nou, vrij.